Ik ben Wieke en ik ben geboren in 1941, dus het was in het begin van de oorlog. Ik werd 's morgens door mijn moeder wakker gemaakt. Ik kijk eens even op de overhoop, dan moet je eens even zien wat er op het schoolplein ligt. En gauw uit bed en daar lagen allemaal hoopjes. Je zag niet wat het was, maar ineens begon het allemaal te bewegen. En toen bleken het allemaal soldaten te wezen, Canadezen dus, die 's nachts gekomen waren en daar op het schoolplein lagen. Want mijn vader was hoofd van de school en we woonden naast de school. En om ons huis waren allemaal draden gespannen. Waar de stroom werd uit die school gehaald en uit ons huis dus. En er waren allemaal draden om ons huis. En toen begon het allemaal te bewegen en toen bleek het allemaal slaapzakken te wezen waar de soldaten helemaal in lagen. En ze waren gelegerd dus in de school naast ons huis. Daar gingen al die soldaten dan heen en hadden wij allemaal een soldaat. Waar zaten we dan ook wel eens even bij op een schoot. Dan denk ik achteraf, misschien hadden ze zelf ook wel zo'n klein meisje, lief meisje met pijpenkrullen thuis. En dat vonden ze dan prachtig. En ik weet nog dat we dan stukjes chocola kregen. En ik weet heel goed dat ik een boterham kreeg, een witte boterham met gele jam. En dat ik toen daarmee gauw uit school draafde, door de steekdeur, trapje op naar mijn moeder. Want die moest het toch zien wat ik gekregen had van die soldaten. Dus wat verder, dat is eigenlijk mijn herinnering aan de bevrijding. En wanneer het precies was, toen was ik nog te klein. Ik voel nog dat ik met die boterham, witte boterham met gele jam, ja, dat was toch geweldig. En die stukjes chocola, we wisten niet eens wat chocola was. Dus we hadden dat nog nooit gehad. In de oorlog geboren, dus het was allemaal, krap en ja. Een meelkoekje, dat was wel het enige wat we dan kregen dus. Maar verder niks.